¡Pajarito! ¡Pajarito! Ya. ¡Es un campeón! ¡Un campeón de todo el mundo! Esta Canary Pits, pajarito. ¡Canta! ¡Canta! Kijk eens, papa Antonio heeft voor haar meegenomen zangzaadjes uit Cordoba. Dat vindt ze zo lekker en daar gaat ze van zingen. Natuurlijk, zij krijgt niet zomaar water, nee, zij krijgt agua mineral. Mineraalwater zonder bubbeltjes, want anders gaat Pajarito boertjes laten als ze zingt. Nou, dat willen we niet, hoor. Pirititri, canta mi Pajarito. Ay, Tonio. Kie? Ik wou dat ik zoveel aandacht van je kreeg. Por supuesto, mi Carmenita. Wil jij ook zaadjes? Of zal ik voor jou zingen? Hoe kan ik mijn stem bedwingen? Ik ben als de nachtegaal, ik ben als de nachtegaal, die sterft als hij niet kan zingen voor jou. Guapos, buenas. Ay, guapos. Ay, guapos, Pepe. Paco, hoi Paco. Pepe, Paco. Waarom heet ze niet gewoon allemaal Antonio? Is makkelijk te onthouden. Pipiti. Buena. Hola, Masha. Hola, Masha. Papa, trabajo. Es solo donde trabajo. Hola. Carmen. Wow. Wat zie je er mooi uit? Ja, ook zo mooi. Ja, mooi, hè? Hola, chicas. Madre familia, ¿no? Hola, Pepe, ¿cómo estás? Hola, Paco. Ah, Paco, Pepe, Paco, somos yo. ¿Todos son aquí? Mario. Oh, ya. Mario. Altijd te laat. Pampalonas, arrive.
draaien om. Tarara, ik vraag waarom. Tarara, zie je mij niet staan. Salud, Peña! Oh, la vida viene. Hé, hey, we hebben een volle Peña vandaag. Hé, hey, bomvolle Peña. Zullen we dan een verhaal vertellen? Una historia. Una historia. Wij hebben de muziek erbij. Ja, is wel goed. Hè? En jullie maken de muziek. Voor de verandering. Zij maken muziek erbij, ja. Duh. Hey, heb ik een heel goed idee. Zij maken gitaarmuziek en ik ga trombone spelen. Nee. Ja, mooi voor de verhaal. Antonio, luister, we willen wel een eng verhaal, maar niet zo eng. Geen trombone. Mijn trombone spel eng? Nee. Maar jongens, eng. Maar dan wel een eng verhaal. Ja, wel eng. Ja. Sin sangre. Sin sangre? Geen bloed? Nee, geen bloed. Wat laatste is... keer was arme Mario, hij was zo bang. Hij heeft zo wat in zijn broek gebracht. Mario moet in zijn broek plassen, want ik maak zulke leuke grapjes van het lachen. Plas. Ja, dat zou ik ook zeggen. Pero, jongens, wat is een eng verhaal zonder een beetje bloed? Een poquito de sangre, no? Nee, ik kan best zonder bloed. Nee, maar wel gruwelijk. Gruwelijk. Marie, wij hebben de lieve kleine mensen en de grote mensen niet gevraagd hier in de Peña of zij wel tegen gruwelijke, afschuwelijke verhalen kunnen. Ja? Want wij willen geen natte bankjes en stoeltjes, hè? Okay. En mi pajarito. Arime pajarito, die kan ook niet zo goed. De laatste keer dat ik een verhaal heb verteld, was pajarito stil voor 2 dagen. Ja. Mm-hmm. Pero ahora, hé? Oh, sí. Oetje, poetje, poetje, poetje. Shh. Gelukkig heeft Pajarito een knopje. Bueno. Una historia. En de meeste verhalen beginnen altijd met... Er was eens. In español is... Érase una vez. Maar wat was er eens? Ah, het verhaal van Cipresa. Kennen jullie dat verhaal? Cipresa Bonita. Oh, Herminia. Mooi verhaal. Dit is de historie. La historia. Cipresa Bonita de Puerto Real. Er was eens een mooi meisje, Cipresa Bazanam. Cipresa Bazanam, Cipresa Bazanam. Se mostrava met de man, trouwe met de mama. Ze wilde daar niet aan. Was boos en lief van huis, meisje dapper, meisje stoer. Zij vond haar lief van mato, vond haar lief van mato, maar lag nog haar op de loer. Cipresa, Cipresa, Cipresa bonita, bonita Cipresa, Cipresa bonita de Puerto Real. Cipresa Bonita was de dochter van Don Pedro Luis Garbanzos Frijoles de Jamón. Een rijke kopman uit Cádiz. Haar moeder was overleden toen zij nog een baby was. En sedertdien woont zij met haar lieve papa
in een riante villa aan de rand van Puerto Real. Een klein vissersdorpje aan de baai van Cadiz. En haar papa vindt dat het de hoogste tijd is dat zijn dochter gaat trouwen. En hij weet ook al met wie. Met Paco. Paco, de zoon van Don Manuel Manchego Chorizo de Tortilla. Wat? Nee, wacht eventjes. Papa, dat kan je niet menen. Paco Manchego heeft er wel gekeken? Wat is er mis met Paco Manchego? Wat is er mis met Paco Manchego? Er is zoveel mis met Paco Manchego. Maar kind, denk eraan. Zijn vader is heel. Al geld, daar gaat het dus om. Nee, papa, dit wil ik helemaal niet. Kunt u niet iemand anders uitzoeken? Mi madre la sé lo que pasa. Dat kan je niet menen, Paco Manchego, die saaie man. Die deftige met die rare punneus die nooit een grapje maken kan. Doe wat u wilt, doe wat u wilt, maar trouw niet met hem. Doe wat u wilt, maar trouw niet met hem. Ha, hey. Absoluut niet. Cuatro mujeres, vier vrouwen tegen één man. Hey. Ach, misschien niet zo knap, een beetje een zoon. Maar zijn moeder is lief en zijn vader is gul. Geloof me, er is niets beters en alles went, er is echt iets lelijks aan een rijke vent. Cipressa bonita, denk eens na, gebruik je verstand. Denk aan je toekomst en je leven, wie weet waar je anders belandt. Ach, mijn lieve Cipressa bonita, denk eens na, gebruik je verstand. Ben nu nog een mooie meid, aarzel niet, Cipressa vooruit. Hoogste tijd, mijn dochter, je weg te geven als bruid. Hey. Boos en verdrietig liep Cipressa haar huis uit. Ze was zo boos dat ze zelf het dorp uitliep. En het volgende dorp, daar voorbij, tot waar het pad ophield. Wie zal het aan mij vertellen? Ik moet gaan trouwen. Wie zal het aan mij vertellen? Kom op, dat zoek ik zelf wel uit. Jullie plan heeft echt geen kans. Lieve dochter, buit haar rugzak, neem de benen en ontspring de dans. Ik ben het zat, ze kunnen me wel. Ik heb het hier gehad.
Zo ver als hier was er nog nooit geweest. Het bos. En er worden enge verhalen verteld over dit bos. Zo zou er een heks wonen. Een heks die kleine kinderen opeet. Antonio? Oh ja, sin sangre. Geen bloed. Pero, heksen, mala palabra. Heksen bestaan toch niet? Oude wijvenpraat. Of misschien toch. Diep in het bos kan je beter niet komen. Diep in het bos huist de gruwelijke kwaad. Als de gruwelen kwaad, diep in het bos, daar onder de bomen, woont een heks die iedereen haat. Jaloers op alles wat mooi is, op alles dat jonge frivol is. Vroeg aan de heks, vergiftigd door haat en verwijt. Vroeg aan de heks, zo zuur als citroen met azijn. Maar Cipressa was boos en eigenwijs genoeg om toch het bos in te gaan. En inderdaad, daar achter de struiken en onder de bomen vond ze een pad. En zo ging ze steeds verder dieper het bos in. Tot ze midden in het bos een geluid hoorde. Nieuwsgierig ging ze op het geluid af en verstopte zich achter een boom. En wie ze daar zag, was Amato. Amato, de zoon van de houthakker Antonio. Daar? Waar? Daar?
Echt waar? Oké, okay, zo. Ik zie je. Hola. Cipresa. Cipresa. Cipresa bonita de Puerto Real. Oh, ik ben Amato García Chorizo de Pamplona. Hola. Que te vi en el balcón. Ayer pasé por tu ventana. Y que te vi en el balcón. Y siempre que se mira al cielo, se ve la gracia, gracia de Dios. Y por un bella bonita, met iemand trouwen en dat wil ik helemaal niet. Trouwen? En wie? Eigenlijk wil ik alleen maar jou. Met mij trouwen? Ja. Ja, ik kom terug. Ik beloof het. Doei. Cipressa. Jongen, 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 jongen. Maar wat is dat? Wat is dat? Dat is liefde, Amato. Amor. Amor, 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 amor. Dime dónde anda, amor, amor, amor. Dime dónde anda, amor, amor, amor. Oké, pap, luister. We moeten nu echt praten. Kijk,
ik weet dat jij wilt dat ik met Paco Manchego ga trouwen. Alleen, ja, die is gewoon zo lelijk. En ik was dus net in het bos. En daar... Nee, wacht. Ik moet het veel positiever aanpakken. Pap, ik vind het echt een geweldig idee dat jij wilt dat ik ga trouwen. Alleen, niet met Paco. Nee, want ik was net in het bos. En daar kwam ik Amato tegen. Wacht eventjes, hoor. Buenas, kindje. Wat doe je hier zo alleen in het bos? Weet je dat het hier niet pluis is voor een meisje zoals jij? Waar is je vader en je moeder? Ben je soms verdwaald? Ja, misschien een beetje, maar ik moet nu naar huis. Mijn vader is een beetje bezorgd, denk ik. Neem eerst wat te drinken. Kom je helemaal van bij? Ik weet eigenlijk niet of dat wel heel erg goed is. Jij stupido. Oh, domme, domme cipressa. Ze neemt een slokje van het drankje en wordt helemaal warm van binnen. En begint spontaan te vertellen aan de heks over haar problemen met haar papa en over haar liefde voor Amato. En ondertussen verzint Roega de heks een gemene list. Als een sluwe slang loopt ze cipressa in haar val. Te overtuigen moet je sterk zijn, kindje. Ja, inderdaad, sterk zijn. Met twee benen op de grond. Zelfs met twee benen in de grond. In de grond? Zo diep als je maar kunt. Pobrecita cipressa, wat heeft ze gedaan? Ze heeft haar ziel gegeven aan een boom. En haar prachtige jonge meisjeslichaam aan een gemene, oude, lelijke heks. Maar de betovering kan verbroken worden. Als Roega herkend wordt en ontmaskerd wordt en bij haar naam wordt genoemd, Roega, dan is haar spel afgelopen.
En om het lichaam van een jong meisje te kunnen behouden, heeft Bruja nog wel iets belangrijks nodig. Namelijk de kus. Een kus van een jonge man. Vol hoop en dartelend als een jong meisje gaat Bruja op weg naar haar volgende prooi. Het is niet te geloven, ik heb het voor elkaar. In het lichaam van een meisje van 22 jaar. Zonder rimpels, zonder vlekken, zo charmant, afschuwelijk mooi. Rank en soepel, elegant. Van jou, mijn lief, mijn rimpels zijn verdwenen. Nooit meer grijze haren, jicht of zere tenen. Eén kus van jou, mijn lief, wat zou ik willen geven voor een kus van jou, voor een eeuwig leven. Amato! Papa! Amato, waar zit je nou weer? Aquí, papa. Jongen, waar ben je nou weer mee bezig? Sta je te dansen in het bos? Ben je weer bezig met meisjes? Linkse hobby's, dansen en zingen? Ja, papa, nee, papa, nee. Amato, luister eens naar je vader. Nee. Wat zijn wij ook alweer? We zijn stoere mannen, papa. We zijn stoere mannen. En wat voor stoere mannen zijn wij? We zijn houthakkers. Houthakkers. En wat doen houthakkers de hele dag? Houthakken! Dus wat gaan wij doen? Wij gaan het bos in en wij gaan een mooie boom zoeken voor mijn grote vriend Joao. Ja! Vamos, vamos! Ja, hombre, vamos! Een boom? Ik ben een boom. Waarom nou een boom? Maar natuurlijk ben je een boom. Natuurlijk! Het is helemaal niet natuurlijk. Ik ben geen boom. Ik ben cipressa. Klopt, een cipresboom. Heel schoon. De mooiste in het bos. De mooiste in het bos. Helemaal niet. Ik ben geen boom. Ik ben een mens. Maar mensen, die hebben armen en benen zoals ik. Alleen geen vleugels. En jij bent een boom, dus je hebt takken en wortels. Kop op, niet zo slom. Past vooruit en takken in de lucht. Dag boom, wat sta je daar nou sloom? Jij bent toch wel gezond? Wat sta je daar nou sloom? Het is toch fijn om boom te zijn, met je takken naar licht en lucht en je wortels stevig in de grond. Het is toch fijn om boom te zijn. Je staat hier op een mooie plek, midden in het bos. En jij bent hier niet alleen. Overal zijn bomen en vogels, vlinders, vliegjes, dansend om je heen. Vogels, vlinders, vliegjes, dansend om je heen. Het is toch fijn om boom te zijn, met je takken naar licht en lucht en je wortels stevig in de grond. Het is toch fijn om boom te zijn. Je staat hier op een mooie plek, midden in het bos. En jij bent hier niet alleen, overal zijn bomen en vogels, vlinders, vliegjes, dansend om je heen. Vogels, vlinders, vliegjes, dansend om je heen. Amato, loop nou eens door, jongen. Papa! Jongen, dan komen we nooit in het bos. Wow. Zo. Kijk nou, Amato. Ja, papa? Wat is dit? Wow, boom. Wat gaan we hiermee doen? Nou, hakken. Nee, Amato. Deze is de...
dun. Dun? Hier. Dat is mooi. Mira. Kijk eens, wat is dit? Dit is een... Amato. Een boom, papa. Gaan we deze hakken? Amato. Ja! Amato. Amato, ik deze sta hier. Is de... Ik zie er misschien uit als een boom, maar ik ben het cypressa. Oh, maar kijk eens. Wauw. Kijk, wat is nou een boom? Ja, hij heeft... Oh, wow, kijk eens. Deze. Ja. Maar deze wat niet, een papa. Prachtige ja. Takken. Ja. Oh, en wat een je... lekkere dikke stam. Lekkere dikke stam? Heb je wel eens naar jezelf gekeken? Passen niet. Wilt u even van me afblijven? Dit is een boom om te hakken. Amato, waarom heb je een bel in je hand? Dan ga je mijn beltje even inzetten. Wat? Nee. Spuug het in je handen. Slijp je bel. En bel? Nou. Nee, dit niet doen. Oké, papa. En het is zo leuk, hè, hakken. Je bent de baas. Er is niets leukers dan hakken. Lekker hakken in de stam. Zagen vind ik ook wel leuk, maar ik hak veel liever als het kan. Er is niets leukers dan hakken. Nee, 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 lekker hakken in de stam. Zagen vind ik ook wel leuk, maar ik hak veel liever als het kan. Met bel en zaag word ik geveld. Toch leef ik nog voor hetzelfde geld. Want ik heb tafel en stoel, dat scheelt niet veel. Een deur, een vloer of ergens. Een bezemsteel. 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 Amato. Als je groot en sterk wil worden zoals ik, dan moet je heel wat bomen hakken. Hakken is ook heel gezond en dat doe je met een bijl. Zagen is veel saaier en dat heeft veel minder stijl. Er is niets leukers dan hakken. Lekker hakken in een stam. Zagen vind ik ook wel leuk, maar hak veel liever als het kan. Stel je voor Jan en alle man die aan dwars horen. Op je gaan zitten of staan, op je heen lopen zonder wikken en wegen. Zelfs een vloer met je aanvegen. Een beetje stil. Bezemstelen? Dit soort hout ga je toch niet gebruiken voor bezemstelen? Of is dit hout voor het vuur? Nee, dit hout is veel te mooi. Dit soort hout bewaart Antonio altijd voor zijn Portugese vriend en buurman. De gitaarbouwer. João Olivas Bolinhas de Bacalhau. Oh. Antonio! Que madeira! Wat een heerlijk geurende cipressenhout. Dit gaat mijn grootste kunstwerk ooit worden. En João, hij zaagde haar in planken. Hij zaagde haar figuur. Hij schaafde en hij schuurde tot het late avonduur. Hij leemde en hij lakte. En 6 snaren gaf hij haar. Nooit eerder maakte João Olivas Bolinhas de Bacalhau zo'n prachtige... Yeah. Compania? Oh. Peña? Ah. Oh. Obrigado, obrigado. Ze was zo mooi. João gaf haar een naam. Hij noemde haar Flamenquita. En natuurlijk was deze gitaar alleen maar te bespelen door een echte maestro. En gelukkig, dames en heren, senoras en señores, hebben wij die hier in huis. Mag ik voor nu een groot applaus voor onze eigen Paco? Pepe? Pepe, Paco. Mira, is het niet mooi? Hm? Oh, ik weet het al. Relaxen, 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 relaxen. Pak op, Pepe. Ga weg. Ga maar gitaarlessen nemen of zo. Stuk. Hij is stuk. Jij bent stuk als je niet gaat oppassen. Gelukkig hebben wij nog een andere maestro in huis. Iemand die 2 keer conservatorium heeft gedaan. 2 keer conservatorium Barcelona. Señores, señoras, mag ik een grote, grande applaus voor Pepe of Paco. Sentate, sentate.
Is ze niet mooi? Hm? Cuidado! Oh. Sí. Mm. Está bien. Ay, pero. Ay, ay. Pero. Qué mal. Es niet goed. Mi viola es niet goed. Mi guitarra no. Pero. Zes snaren, is alles is perfect. Oh, ja, dat lichaam is prachtig, die kop is mooi, dit hart is mooi. Amato. Wow, wat een mooie gitaar. Ah, zie. Zie, ja, ziet er mooi uit. Wow. Mag ik eventjes spelen? Jij? Ah, ja. Maar jij kan niet helemaal, jij hebt geen conservatorium gedaan. Ah, probeer het maar, ja? Wie weet. Wow, wat mooi. Te gek, hè? Ja, wow. Ja, vanaf dat moment liet Amato zijn gitaar nooit meer los. Oh, hij raakte betoverd telkens als hij bespeelde. En hij nam er overal mee naartoe. Hij ging met haar naar de boodschappen doen in de supermarkt. En hij nam haar mee in de badkamer om zijn tanden te poetsen. Hij ging ook met haar op de wc zitten. En hij nam haar zelfs mee naar bed. Hij was zo betoverd door zijn eigen gitaarspel. En telkens als hij speelde op de gitaar, liep het hele dorp. Olé! Ja. Yeah. En dat noemen ze in Spanje, dit olé gevoel, dat noemen ze duende. De betovering. Maar die arme Amato, pobrecito, hij wist helemaal niet dat hij eigenlijk cipressa op zijn schoot had. En de arme cipressa was dan wel in de armen van haar geliefde. Op de schoot van haar geliefde, maar ja... Een gitaar is maar een... Gitaar. Is het al een beetje te eng voor jullie? Gaat het niet. Buenas. Die arme Amato heeft niet in de gaten. Hij denkt nog steeds dat de heks cipressa is. En de betovering kan pas verbroken worden als hij haar bij haar naam noemt. Bruja.
en o wezen gebeente als hij het in zijn hoofd haalt. Al is het maar per ongeluk om de heks een kus te geven. Ja, dan is hij suddervlees. Estofado. En ondertussen, al die liefde en aandacht voor zijn gitaar wekt opnieuw de giftige jaloezie van Brugha de heks. Hij moet me niet. Hij ziet me niet. Hij is alleen maar bezig met dat stomme stuk hout. Vervloek die gitaar. Brugha besluit om alles uit de kast te halen. Of liever gezegd, haar klerenkast. Haar nagels gelakt en met haar lippen met de kleur van frambozen gaat ze op weg om Amato te verleiden tot een jach. Maestro? Laten we dansen, lekker kippetje, suikerbeestje van mijn dromen. Dansen, daarna eten, mijn troeteldiertje. Zonder peper, zonder zout. Laten we dansen, mijn hartendiep. En weet mijn kakeltoetje dat er niemand is, mijn tierenlief, die zo veel van je houdt. Dans met mij, mijn tortelduif. Mijn man verkluift mij in schattenbaan. En na het dansen heerlijk snoepje vreet ik je op, mijn kippenbout. Mijn gitaar. Jouw gitaar? Altijd maar jouw gitaar. Wat heeft zij dat ik niet heb? Maar jij lijkt op een heks. Nee. Kijk eens goed uit je doppen. Ik ben het. Jouw lieftallige Cipressa. Nee. Jij bent het. Brugha!
Ya se murió la bruja. Voy al entierro. Un casco de cebolla llevo en el pecho. Ya se murió la bruja. Wij begraven de heks. Voy al entierro. En we nemen allemaal een uienschil. Un casco de cebolla. Een uitstekend middel voor wie huilen wil. De betovering verbroken, het meisje weer van vlees en bloed. En eindelijk kan de echte ja... Hoi! Ah ja, en natuurlijk, de papa's van Cipressa en Amato, die gaven een bruiloft zoals ze nooit eerder beleefd hebben in Puerto Real. Ja, en Cipressa en Amato, zij leefden nog lang en... En zij kregen heel veel vervelende... En die speelden toevallig allemaal... ¡Eso es! ¡Vamos a la fiesta! Er was eens een mooi meisje, Cipressa was haar naam. Cipressa was haar naam, Cipressa was haar naam. Ze moest trouwen met de man, trouwen met de mama. Ze wilde daar niet aan. Ze was boos en lief van hem. Meisje dapper, meisje stoer, zij vond haar lief Amato, vond haar lief Amato, maar lag nog op de loer. Cipressa, Cipressa, Cipressa bonita, bonita, Cipressa, Cipressa bonita de Puerto Rico. Ale, vamos a la segunda. De heks heeft haar betoverd, als boom moet zij bestaan. Als boom moet zij bestaan, als boom moet zij bestaan. Met haar wortels in de aarde, wortels in de aarde, kon zij niet naar Amato gaan. Door haar ogen heeft de heks haar liefje meegenomen. Hij dacht dat zij Cipressa was, dacht dat zij Cipressa was. Het meisje van zijn droom. Cipressa, Cipressa, Cipressa bonita, bonita, Cipressa, Cipressa bonita de Puerto Rico. Vamos, ¡Ale! ¡Ale, ale! ¡Ale, la guapa! Met een bel werd zij geveld, en zo ging het meisje om. En zo ging het meisje om, zo ging het meisje om. Zij was hout voor de gitaar. Houd voor de gitaar, waarop iemand spelen kon. En Amato, mira! Als Amato haar bespeelde en plukte aan haar snaren, nu was zij gestemd op toon, zij gestemd op toon. Dat kon de liefde niet bedaren. Amato! Cipressa, Cipressa, Cipressa bonita, bonita, Cipressa, Cipressa bonita de Puerto Real. De heks werd zo jaloers, Amato is van mij. Amato is van mij, Amato is van mij. De gitaar moet in het vuur, gitaar moet in het vuur. Maar in plaats daarvan giet zij. De vloek is nu verbroken, meisje weer van vlees en bloed. Ze trouwde met Amato, trouwde met Amato. En ze kwam het einde goed. Cipressa bonita, bonita, Cipressa, Cipressa bonita de Puerto Rico.
eres la rosa que quiero mirar. Tú eres la luz que quiero seguir. Tú eres la idea que quiero soñar. Tú eres la vida que quiero vivir. Esa felicidad que quiero soñar vivir. Tú eres el aire que quiero besar, tú eres el cuerpo que quiero sentir. ¡Ale! Tú eres la rosa que quiero mirar, tú eres la luz ¡Ala! Que quiero seguir. Tú eres la idea que quiero soñar, tú eres la vida que quiero vivir. Seguir soñar, vivir.